Welkom in het Fries Museum te Leeuwarden. Mijn naam is Arno Kantelberg en als stijlpastoor des Vaderlands leid ik jullie door de tentoonstelling met werk van Wiebrand de Geest, dé portretschilder van de 17e eeuw, in ieder geval in Friesland. De jongen met de kolfstok. Zijn naam weten we niet, daarom heet het portret Jongen met kolfstok. Kolven was een sport, een beetje tussen hockey en softbal in, rijkeluisport, elitesport. Dus dit was sowieso een jongen van goede komaf. Kijk naar die kraag, dat is als een kanten wolk, alsof de mist over hem heen is gedaald. Maar het meest opvallend is natuurlijk de jurk. Jongens droegen een jurk in die tijd, jonge jongens. Op een gegeven moment gingen we over op de broek. Hij zit op de grens, 8, 9, 10 jaar, wat zal hij zijn geweest. Maar dan het patroon, een zigzagmotief. Mondriaan avant la lettre. Nergens op portretten van Wiebrand de Geest zie je zo'n opvallend geometrisch patroon. Zou het een wapen zijn geweest van de familie? Ik denk het niet. Ik denk dat het vooral originaliteit is. En eigenlijk, in alle eerlijkheid, dit zou ook niet meer staan op de catwalks, nu in Milaan, bij een show van Gucci. Hier zien we de 17-jarige Barthold van Dauma. Zijn vader was burgemeester van Ferwerderadeel. Hij zou hem opvolgen. Hier is hij nog 17 jaar. En wat opvalt, zet deze jongen nu op Instagram en je hebt de nieuwe Harry Styles. Hoe komt dat nou? Dat komt door de matte knoperij, het olijfkleurig, bijna suède-achtige jakje, de ingetogen kanten kraag. Dit is een jongen die zijn plicht kent, maar die ook privilege heeft. Dit is een jongen die niet hoeft te schreeuwen, ik ben rijk. Hij hoeft niet te laten zien, hij weet dat. En hij laat het ook zien met het briefje wat hij in zijn handen heeft. Een jongen van 17, waar speelt hij mee? Een bal, iets anders, een kolfstok. Hij heeft wapenschilden. En die wapenschilden, daar zien we zijn komaf. Daar zien we zijn rijke achtergrond. Dit is ingetogen elegantie. Dit is adel die je niet hoeft uit te schreeuwen. Dit is 17e eeuwse minimal luxury. Wiebrand de Geest schilderde in 1629 zichzelf, een zelfportret, maar ook zijn vrouw, Hendrikjen Uylenburg. Hier staat het. Uylenburg, inderdaad, zij was de achternicht van Saskia van Uylenburg, de vrouw waarmee Rembrandt zou trouwen, 5 jaar na het portretteren van dit schilderij. Hendrikje is hier prachtig geschilderd. Mooie vrouw met het opvallendst de kraag. En wat ik hier nou zo bijzonder aan vind is hoe Wiebrand de lucht in deze kraag heeft weten te vatten. Hoe schilder je lucht? Zo schilder je lucht. Dit is bijna een levend organisme. Zo mooi in detail. In dat wit zitten dus zoveel kleine nuances. Dit is een kraag die hier werkt als een sokkel waar het gezicht van zijn vrouw Hendrikje op kan stralen. Wat we hier zien is een metershoog huwelijksportret van Wietse van Kammerga en zijn vrouw Sophie Vervoux. Dit is een 17e eeuwse versie van powerdressing. Dat begint al bovenaan bij die kanten kraag. Geweldig, bijna imponerend als een Italiaans tafelkleed. We zien de pofmouwen in turquoise en goud. Prachtig geschilderd door Wiebrand de Geest. Je kunt het aanraken en je voelt het gouddraad als het ware. Maar het pièce de résistance zit hem aan de zuidkant. Daar zien we zijdeblauwe kousen. Met kousenband heel nonchalant geknoopt. Bijna arrogant zou je kunnen zeggen. De rozet valt op. Daar wordt het oog naar getrokken. Maar let nu op de details. Dan zien we in de schoenen kleine gaatjes geperforeerd. En als je heel goed kijkt, dan zie je de vorm van een hartje. Dit is een boodschap van Wietse van Kammerga aan zijn vrouw, de veel jongere Sophie Vervoux, van liefde. Dat is iets wat we eigenlijk zelden zien. Dit is puur als versiering. En dat is opvallend. Dit is 17e eeuwse powerdressing met een vernis van versiering. Hier zien we een 5-jarig meisje, Suzanne van Burmania. 5 jaar, ziet er ouder uit. Dat is een beetje de stijl van toen. Dan ging zo'n schilderij iets langer mee, want kindergezichten veranderen uiteraard. Ongelooflijk wat er hier aan materiaal gebruikt wordt. Hier is de VOC 2 keer op en neer moeten varen naar de Oost om dit rijke brokaat op te halen met een verenwaaier, versierselen, linten, een broche in het midden, de kleuren van het familiewapen
Dit is zo rijk versierd dat bijna het meisje er kwetsbaar van gaat kijken. Het is een meisje die eigenlijk uitstraalt: ik zit gekooid in brokaat, het liefst zou ik buiten gaan spelen. Anna Catharina van Dekema, dochter van een katholieke edelman. Maar hier is niks katholieks aan. Dit is Calvinistische couture. We zien een sculpturale kap die als een 17e eeuwse hoodie haar gezicht omlijst. En dat gezicht, het staat niet op onweer, maar het kijkt wel een beetje zuur. Zuinigjes is een beter woord eigenlijk. Bijbeltje in de hand, zeer vroom, een hele bescheiden ring. Hier zien we geen tulpenstof, geen verenwaaier, geen brokaat. Maar hier zien we wel vele tinten zwart en middernachtblauw. En dat brede spectrum, daarin zit hem juist de rijkdom. De rijkdom zit hem hier in de soberte van het zwart. Calvinistische couture. Johan Roorda en zijn vrouw Ida, powerkoppel van de Friese elite. Hij, Roorda, was, zou je kunnen zeggen, de minister van Financiën van Friesland in die 17e eeuw. Hij kijkt bijna verbaasd. En die verbazing die begrijp ik. Want hij wordt geconfronteerd met het talent van Wiebrand de Geest. De kraag die is best ingetogen als kabbelend schuim op een havenpier. Maar wat het doet, het belijnt de jas daaronder. Met goudbrokaat zo rijk geschilderd. Ik wil het bijna aanraken om het goudbrokaat te voelen. Zo knap is dit gemaakt. Dit is een pièce de résistance en dat zit hem in dat geweldige jasje. Gemme Laas van Burmania. Uit het adellijk geslacht van Burmania. Een van zijn voorouders werd namens Friesland afgevaardigd bij de inhuldiging van Philips II, maar weigerde te knielen. Wij Friezen knielen alleen voor God. Gemme, nakomeling van deze koppige Fries, ja, dit is colorblocking. Dat mosterdgele jasje, de diep rode broek met lintsluitingen, combineert fantastisch. Maar die hoed. Dit is een jongen op weg naar een schermles die halverwege besluit om een modeshow te lopen. Met de hoed in de hand, de andere hand heel subtiel, bijna een beetje vrouwelijk, de blosjes op de wangen. Dit is de catwalk. Dit is een 17e eeuwse catwalk met een verenhoed. Wil je nog meer zien, nog meer werk van Wiebrand de Geest? Kom naar het Fries Museum in Leeuwarden. De tentoonstelling loopt nog tot 1 maart 2026.